als er mogelijkheden voor genezing zijn, dan zeg ik tegen iedereen, doe het vooral. En als die mogelijkheid er niet meer is, betekent niet dat je geen opties meer hebt, maar dat je de optie hebt om te kijken dat je wel kan leren om op een andere manier mee om te gaan. I'm always astonished. It's like I never get used to this. It's always miraculous to me that human beings, when they begin to focus in and pay attention in this way, actually, in some sense, experience their Buddha nature, you could say, or their true self in a way that is profoundly revealing, illuminating, and energizing for going back into the life stream with a sense of purpose, embodiment, clarity, and also hugely more self-compassionate. Long float on shipless oceans, I did all my best to smile. So, yeah. But you must be quite worn out now. So, well, I'm not. Drew me loving to your I had it first in English, and then he sent it to me in German, and I read it beforehand. And so, Well, I'm very excited, one, that you read it, and two, and that it's out in German. yeah. Good. Okay. So I really like your work very much. Thank you. And what, monks, is right mindfulness? Here, monks, a monk abides contemplating body as body, ardent, clearly aware and mindful, having put aside hankering and fretting for the world. He abides contemplating feelings as feelings. He abides contemplating mind as mind. He abides contemplating mind objects as mind objects, ardent, clearly aware and mindful, having put aside hankering and fretting for the world. This is called right mindfulness. And that's the Buddha speaking, quoted from the Mahasatipatthana Sutra, the great discourse on the foundations of mindfulness. The cultivation of mindfulness is often spoken of as the heart of Buddhist meditation, so that it is in every single Buddhist stream and Buddhist tradition, and it really lies at the heart of the cultivation of liberation, or the possibility of liberation from suffering. Now, I was interested because mindfulness had such a profound effect on my own life, and Buddhist meditative practices had such a profound effect in my own life. I wanted to, in some way, be able to share it with other people and bring it together with my scientific training to actually see whether it had value, clinically speaking, for people who are suffering, just as the Buddha said. And so to put it to the test. So where is one place in society where people are suffering a lot? Well, hospitals. When you're suffering a lot, you get brought to the hospital. If you're not dead, you get brought to the hospital. And if you're not that sick, you don't stay in the hospital, but you go back and forth to the hospital and you're an outpatient. And even if you're not sick, stress, which is one of the ways that Buddhist scholars translate dukkha as stress. Well, stress is part of the human condition, so in a sense, everybody is experiencing dukkha. And what better place to have them learn how to handle dukkha than a hospital? Now, in a hospital, if I were to set up a clinic, a dukkha clinic, and teach Buddhist meditation as Buddhist meditation, first of all, they'd never allow me to do it. And second of all, nobody would be able to hear it. Some small fraction of people would fall in love with Buddhism because it's very beautiful, but then they'd be preoccupied with Buddhism. So the way I describe what I do is I say this, and I hope it doesn't sound arrogant or with hubris, but what we do is, to the best of our ability, my colleagues and I, we teach Buddhism without the Buddhism. Ik
heb zelf ook een ziekte. En met name omdat die in mijn gezicht zit, is het ook heel visueel. Dus het betekent dat als ik met mensen werk en de eerste keer dat ik hun spreek, dat ik er ook altijd iets over zeg. Wetend dat de focus daarna meer naar de inhoud gaat. En voor mij is omgaan met de ziekte ook een oefening in aandachttraining, in mindfulness beoefening. Merkend natuurlijk dat ik zelf ook af en toe in een reactie schiet hierop over accepteren, niet accepteren, dat ik me aangesproken voel. En andere momenten dat dat niet zo is. Dus voor mij is het mindfulness beoefening met mijn chronische ziekte ook zorgen dat ik niet of snel herkennen dat ik in bekende valkuilen loop of neig te lopen. Dat ik me minder snel schaam. Dat ik op het moment dat ik naar een nieuwe groep ben, dat ik bewust ben dat het heel visueel is. En dat ik de keuze heb om te gaan of om niet te gaan. En dat ik altijd kies, ik ga. Dat ik me daardoor niet besluit om situaties te gaan vermijden. We gaan zo meteen beginnen met een korte lichaamsscan, een korte bodyscan. Een aantal jaren geleden merkte ik dat ik ook bezig was met hoe zal het zijn over 10 of 20 jaar? Hoe zal mijn gezicht er dan uitzien? Zal het helemaal onder de granulomen, zoals dit allemaal heet, zitten? Hoe zal het zijn met mijn longen? Zal ik nog kunnen ademen? Zal ik eraan sterven? Dus dat zijn allemaal dingen wat in de toekomst is, wat ik niet weet. Dus ik heb voor mezelf ook een keuze gemaakt. Oké, daar ga ik me niet mee bezighouden. Tenzij het gewoon concreet aan de orde is en ik concreet over na moet denken met iemand. En op het moment dat ik die gedachten merk, dat ik kan opmerken, oké, maar dit is een gedachte over de toekomst. Dat is niet wat hier en nu is. En dus kan ik ook weer terugkomen bij mijn bewustzijn van de situatie nu. En dus me niet mee te laten slepen met gedachten, met gevoelens, met angsten, waar ik nu helemaal niks over kan zeggen. Wat ook nu helemaal geen realiteit is. En kijk of je plekken waar je merkt dat spanning is, of je dat voor zover mogelijk een stukje los kunt laten. Ik heb psoriasis arthritis. Dus dat is psoriasis en reumen sinds ik 17 was. En na de geboorte van mijn dochter 4 jaar geleden kreeg ik heel veel angst en onmachtgevoel, want mijn leven ging niet zo als ik had voorgesteld. Ik kon niet voor mijn kind 100% zorgen. Je gaat vechten en alles en dan ga je verder in het leven. En afgelopen jaar moest ik een operatie ook ondergaan. En die angsten kwamen allemaal weer naar boven. En ik merkte van mij wat ik deed, is proberen ons te onderdrukken en door te gaan. Net doen alsof alle andere mensen gewoon genieten van het leven en doorgaan. Every single person has their own story. They're all about realization, waking up in a certain moment to the recognition that they have not really been living their lives fully, that something has been blocking them, maybe just so obsessed with work that they don't pay attention to their body until they have a heart attack, or they get completely thrown by their cancer or something like that, and they're living a very happy life, and then they have cancer, and then they have to deal with this horrific, life-threatening disease. But they're willing, in a sense, as the practice invites you to be with things as they are. They're actually willing to work with their cancer. And many cancer patients will say things like, you know what I'm discovering? I'm discovering I'm not my cancer. That's huge. Because as soon as you realize you're not your cancer, or you're not your chronic neck pain, or your chronic back pain, then there emerges another way of holding it, another way of being with it, another way of working with it, and you discover this is actually workable. Not to get somewhere else, but to discover that you can actually live with things as they are. That it's like you can accommodate to it. And then in a certain sense, you can be free to a very large degree from all of the things that make for suffering, even though you may still have a huge amount of pain in your life. And so to be able to separate pain from suffering is, again, a form of liberation.
Oh ja, ik wil eigenlijk wel stoppen. Oh ja, nu ben ik aan het denken dat ik wil stoppen. Ja. En dan probeer ik er weer naar te kijken. En dan ga je dus wel door. Precies. Ja. Maar ik vond het niet altijd aangenaam. Want ook als ik dan klaar was, was ik echt helemaal stijf in mijn lijf. Ja. Misschien heb ik niet het goede kussen of zo. Misschien moet ik iets gaan Dat is onderzoeken of ook ik mogelijk. beter kan zitten. Dat is ook mogelijk. Ja. Maar Ja. ik heb nooit verteld dat het een plezierige oefening was. Nee, precies. Pijnstillers is geen oplossing. Dus die mag ik niet. Dus dan ga je zoeken van hoe kan ik nou met deze pijn leven? Want die pijn is er. En zo is het eigenlijk begonnen. Maar het heeft nu wel het heeft heel goed effect daarop. Maar dat effect gaat nu wel verder. Het heeft, geloof ik, een waarde die... ik vind het wel heel geweldig hoor, dat ik met die pijn leer omgaan. Maar de waarde gaat verder. Dus voor mijn hele leven heel goed. So your job is in some way to help them to want to befriend themselves in the deepest of ways through this very, very weird thing, which looks a lot like nothing. You know, meditation looks more like nothing than anything else. And you could say that talk about meditation is, to use the Shakespearean term, much ado about nothing. But it's not really nothing, it just looks like nothing. It's more accurate to refer to it as kind of non-doing, the way the Taoists would talk about it. But it has an architecture to it. And so to ask people to be still, to be silent, to stop, is a radical act. And I've come to see it over the years of practicing myself, as a radical act of love. But they won't see it as a radical act of love, they'll see it as weird. And so you have to create conditions where they go from, at first maybe thinking, this is weird to lie on the floor and do what's called in yoga the corpse pose. I don't want to be a corpse. But when you explain to them, it's not dying, literally. It's dying to, the passage of time. It's dying to the future. Dying to the past, and therefore waking up to the present moment. It's dying to how attached we are to the personal pronouns, I, me, and mine, and the whole ego trip of I'm going someplace. And if you die to that even a little bit, then in some sense you do give your life back to yourself. Ik denk vaak wat we niet leuk vinden, dat is wat dan zoveel de storm brengt, zeg maar, van binnen. En dan zie ik tenminste dat als je het hebt gedaan, oké, dat is voor mij ook een punt. Ik wil alles begrijpen en controle daarover. Als ik het begrijp, dan kan ik daarvoor zorgen dat het weggaat. Maar tot nu toe helpt dat niet. Dus ook dat controle loslaten van dingen. En lukt dat? Niet alles, niet met alles. En daarom vind ik ook met de cursus 8 weken lang heb je nodig om een goed begin te hebben. En dan, bij de eerstvolgende inademing, laat je je armen met aandacht voorwaarts omhoog komen. Ja, mensen komen omdat ze lijden. Als ze niet zouden lijden, was er geen enkele aanleiding of reden om te komen. Dus ze komen om van hun lijden af te komen. En vaak vertaalt zich dat, ik wil van mijn pijn af of zoiets. Wat natuurlijk ook niet reëel is. Om in 8 weken van pijn af te komen. Maar als je dan stilstaat, dan zie je wel wat daarin wel mogelijk is. Dat je op een andere manier kunt omgaan met pijn. Of op een andere manier kunt omgaan met dingen in je leven. Met moeheid. Of met waar je mee worstelt. Of met piekergedachten. Zodat je minder bepaald wordt daardoor. En je eigenlijk je kwaliteit van leven dus toeneemt. En dat moment betekent dat er minder lijden is. En met aandacht ook je rechterkant uiteenstrekken, waarbij je linkerhiel omhoog kan komen. Want op het moment dat ik verdrietig ben en ik kan met volle aandacht bij de ervaring verdrietig zijn, ervaar ik geen lijden. Maar het is eigenlijk geweldig om erbij te zijn. En dan staat er ook ruimte. En ga ik niet met mijn gedachten in verdriet van, oh wat is het erg en zoiets wat we er vaak allemaal bij maken op het moment dat je verdrietig bent. Maar dan is die ervaring daar en dan kan je ook zo ineens stoppen. En is er wat anders. Om dat te doen en te beoefenen is natuurlijk een andere zaak. Dat is gewoon minder makkelijk. Waarom eigenlijk?
Waarom? Omdat het niet makkelijk is om met je aandacht in het nu te zijn. Kijk, als voorbeeld, in de groepen die ik geef, beginnen we met een lichaamsscan, met een bodyscan. Want mensen liggend op de vloer van de linker grote teen tot aan de kruin hun lichaam verkennen. En de instructie is simpel. Volg de instructie en verken elk deel van je lichaam. En wat je dan ziet is dat de een valt in slaap, de ander voelt een heleboel delen van haar of zijn lichaam niet. Weer een ander ligt zich te ergeren over dat hij ergens koud heeft. Of dat de stem van degene die begeleidt hem niet aanspreekt. Op het moment dat ik met mensen in de groep 5 minuten in aandacht zit, oefen om bewust te zijn bij de adem, bij de inademing die uitzet in je buikwand die weer daalt als er een uitademing is. Dat je ziet dat bij niemand mogelijk is om daar 5 minuten of 2 minuten met aandacht bij te zijn. Dat er steeds weer gedachten tussen komen. Maar dat het op zich geen punt is, maar de betekenis die we eraan geven. Dat het storend is, dat het verkeerd is, dat het niet goed is. Tenzij we oefenen om te herkennen, oh wauw, nu merk ik dat er gedachte is. Niet op de inhoud in, maar wauw, nu merk ik dat er gedachte is. Zodat je je niet met de gedachtenboten laat meevaren. Maar dat je, het voorbeeld wat ik gebruik, dat je op de oever zit en ziet hoe de verschillende boten voorbij komen. Door er met aandacht bij te zijn, het verzet op te geven. Het verzet maakt het groter, heb ik ontdekt. Het verzet maakt de pijn onoverzichtelijk. Je raakt alleen maar in de greep daarvan. En door er met aandacht naar te kijken en te zeggen, oké, dit is pijn. Verzacht die. Het is dus niet alleen zo dat je er rustig bij kan blijven, maar hij verzacht zelfs. Tot mijn onuitsprekelijke verbazing. Werkt dat echt? Begrijp je waarom? Nee, dat begrijp ik niet precies. Waarom? I don't know exactly what's going on. This is part of the mystery. And we're doing, of course, studies now in neuroscience to experiment and explore different effects that the meditation might be having on the mind and the body, the immune system, the brain, and so forth. But these are some of my thoughts about it, and I don't think they're definitive. One is that people learn to inhabit the body. In a sense, usually we're stuck in our thinking, and the body is in some sense abstract. It's a thought rather than a lived experience. And so, or we have momentary lived experiences in the body, and then we go back into our head and we live for a long time there. So this is a way of reclaiming the body and actually inhabiting the body. When we move in that direction, when we make a gesture to ourselves to reclaim the body, I believe that it changes the biology of the body. And it restores what's called homeostasis, the natural balancing mechanisms in cellular functioning and tissue functioning, and in the interrelationships, the crosstalk between different systems, like the cardiac system and the nervous system and the immune system. They talk to each other. They're not separate. It's one unified whole. We break it up into systems and think about it that way, but it's one unified whole. So I think, and silence plays a role here. Learning how to abide in silence, in and of itself, drops you into a kind of experience of wholeness and completeness within the body, even when the body's hurting, even when you have cancer, even when you have heart disease. You don't need to fix it in order to experience wholeness. Wholeness, the word, is the root meaning of the word healing, holy, H-O-L-Y, and health. So I'm saying that in a certain way, health is available to us in the midst of disease, in the midst of suffering, in the midst of pain. And what we're discovering is how to visit that. That's the deep root meaning of the word rehabilitation, for instance. It actually means, from the French and the Latin, habiter, which means to dwell or to live inside. So we're learning how to live inside our own lives again, live inside our own body again.
And so in a sense you could say that mindfulness-based stress reduction, which is what we call what we do in the hospital, is a kind of profound rehabilitation of not just the body, not just the mind, but the heart. And if you want to throw in other words that people use like the soul or the spirit, I prefer not to sort of use that kind of a vocabulary, but to just let the word mind and heart, which are always the same word in all Asian languages, hold the whole of it. And of course, the body as well. Nou, ik moest denken aan dat ik als klein kind zo in het spookhuis ging en dat ik mijn ogen niet open durfde te doen. Nou, het spookhuis, dat was zo verschrikkelijk beangstigend. Echt onvoorstelbaar. Terwijl later heb ik dan wel eens mijn ogen open gedaan. Dan valt het eigenlijk heel erg mee. En dat is hetzelfde een beetje zoals met het kijken naar je eigen angst. Doe je ogen open, kijk ernaar. En het is minder beangstigend dan je dacht. Terwijl je fantasie het heel groot kan maken. En juist als je het wegdrukt, gaat het een soort onbewuste, spookachtige vormen aannemen. Het voordeel als hoogleraar is natuurlijk wel dat je in een positie verkeert om dit soort nieuwe initiatieven te beginnen. En ik denk dat we in Nijmegen ook wel in een ideale situatie zitten met meerdere mensen die erin geïnteresseerd zijn, meerdere onderzoeksinstituten die het onderzoek daarna ook vorm kunnen geven. Ik ben er dus mee in aanraking gekomen zo'n drie jaar geleden inderdaad, door die artsassistent die een training had gedaan bij Jon Kabat-Zinn. En ik ben ook, dat zal ondertussen al wel 2 jaar geleden zijn, in Wales, in Bangor. Daar is een centrum waar ze ook veel doen. En daar hadden ze een grote conferentie georganiseerd en een retreat. Ja. Waar Jon Kabat-Zinn zelf was. En veel van de mensen die onderzoek doen op dat terrein. Mark Williams, Ruth Bear. En dat was heel inspirerend sowieso om te horen wat er aan onderzoek gedaan is op dit gebied. Maar ook om zelf de retreat daarna te doen. Ook met Jon Kabat-Zinn. Het is wel grappig, omdat het natuurlijk toch een beetje een icoon is geworden langzamerhand. En met name zo'n volgelingen de neiging hebben om wat te idealiseren en om proporties te geven van een soort van goeroe waar ik zelf altijd een verschrikkelijke hekel aan heb. Dus ik was een beetje sceptisch, moet ik toegeven, toen ik daar naartoe ging. Dat ik dacht van, nou wil ik wel eens zien hoe die nou in de praktijk is. Maar eigenlijk is die zelf gewoon een hele aardige man. En de rest van de tekst is ook rond? Er waren nog wat dingetjes die we wisten, die er nog in moesten. Ja, we moeten nog een berekening doen van het aantal proefpersonen dat we nodig hebben. Ja. Mijn plan hier is om een mindfulness kliniek op te nemen in het zorgaanbod voor mensen met depressieve stoornissen. En met name is uit onderzoek gebleken dat mensen met recidiverende depressies baat hebben bij mindfulness-based cognitieve therapie. Dus dat bij mensen die meer dan 2 of 3 depressies hebben, dat het daar de kans op een nieuwe depressie vermindert. Dus in eerste instantie willen we die patiëntengroep in feite gaan benaderen en de cursus daar aanbieden. Dus ik wil proberen om dat een vast onderdeel in feite te laten zijn van wat we aan behandelingen kunnen bieden aan mensen met depressie. En dat biedt natuurlijk dan ook een hele goede gelegenheid om onderzoek te doen naar hoe het nou komt dat het helpt. Want er zijn nu 2 goede onderzoeken gedaan, gerandomiseerde trials, waaruit blijkt dat het helpt. Dus ik zou eventueel van 4 tot 5 kunnen, of tussen de middag. Dus dat is nog een optie. En die polykliniekbespreking is ook wel om 11 uur afgelopen. Ik ben daar zelf mee begonnen en ook uit eigen ervaring gemerkt dat het heel zinvol is en dat het je helpt. Ik ben van nature ook wel een beetje een piekeraar, zeg maar. Dus het hielp mij om echt meer stil te staan in het hier en nu. Meer te genieten van wat ik heb. En niet voortdurend maar bezig zijn met wat er nog moet. Of wat er in het verleden verkeerd is gegaan, zeg maar. En
Dus op grond van die ervaring is het natuurlijk een van de dingen waarvan je denkt van... hé, ik zie een hele hoop patiënten waarbij dit ook goed zou kunnen werken. Ja. Maar het is natuurlijk wel iets wat niet vanzelf komt. En die 8-weekse cursus, dan moet je elke dag 3 kwartier mediteren. Nou, dat betekent toch dat je 1 uur eerder op moet staan. En dat gaat met vallen en opstaan. Soms gaat het maanden dat je denkt, god, het gaat eigenlijk goed. En ik zit er echt in en dat lukt zonder moeite. En soms dan kost het echt een hoop moeite om dat vol te houden. I'm not trained as a doctor and I'm not trained as a psychologist. I have actually no training in and no credentials for actually starting a stress reduction clinic or running a clinic in the hospital. I made this up as I went along based on my own scientific training and training in Buddhist meditative practices. And so, in a sense, I didn't have any indoctrination into views, psychological views or medical views. So I saw it all as if for the first time. And I was learning from the people that I was coming in relationship to, both the doctors that would talk to me about their patients and the patients themselves. And I'll tell you, I learned far more from my patients than my patients learned from me. And one of the things I learned is how amazing human beings are. Because you can't help but be moved when it's such a privileged situation to sit in a room day after day and hear hour after hour people tell their story in a way that they will often say, I've never told anybody else in the world, including my wife or my husband, what I'm telling you. So it's a very, very privileged position. And they will often disclose things about themselves and their history and their past that are deeply moving and also tragic, traumatic, hugely grief-producing, that life could be that horrible. And you see like five or 6 or 7 people hour by hour, one after another, and each person is telling you another story about life that is both uplifting and also in some sense horrifying. And to see that they're still going, that they haven't killed themselves, that they have, made it this far, is really uplifting, moving, and gave me a huge amount of faith in what human beings are capable of. And I feel like the textbook has not been written about what human beings are capable of, especially when they align the mind and the body and intentionality in the same kind of orientation. And that's what the Stress Reduction Clinic and mindfulness-based stress reduction does. It basically creates a container where people who are experiencing the full catastrophe of the human condition can come and we say, welcome. We're not here to fix you. We're not here to make anything better. We're here to explore what's already right with you, no matter what's wrong with you. And our view is that as long as you're breathing, there's more right with you than wrong with you, no matter what's wrong. And we can take people with a whole range of different kinds of diagnoses, diseases, disabilities, ages, mix them all together because we're functioning at the final common pathway of what makes us human, which is that we all have a body, we all have a mind, we're all breathing, and we all have this miraculous, mysterious capacity for cultivating awareness and then for training in awareness, for refining that awareness and seeing what happens when we do that based on, the Buddha's teachings over 45 years after his experience of liberation. Wilt u dvd's bestellen van onze programma's? Bel dan 040 282 0022. Als u meer wilt weten over onze uitzendingen, vraag dan de gratis programmagids aan op nummer 035 677 1611. Of kijk op www.boeddhistischeomroep.nl.